de straten van ons Limburg valt een troon op de grond. Een mens luidt verlaten, met de lach op de mond. Het denkt terug aan het leven, het vierste muziek. Pas als ze het mist, als er even niet is, weet ze wat zijn wij in Limburg toch riek. In ieder klein treunkje blinkt jouw lach van alles wat je goeds hebt gebracht. Ons liefde, ons vriendschap, die leeft ons niet los. Vaste loving, ik zit voor eeuwig in ons. Ik zie in sepia een stamvol café, net nooit in optocht toe. Als geluid het niet deed, toen die boerenkapel was voor een fles snaps. Gewoon die begeleid tot laat aan de tap. Dus in mijn kop, in mijn hart, in mijn bloed, weet ik net wie ik best. Alles kunt goed. In ieder klein treunkje blinkt jouw lach van alles wat je goeds hebt gebracht. Ons liefde, ons vriendschap, die leeft ons niet los. Vaste loving, die zit voor eeuwig in ons. Ik droom even terug, hoe ze zo'n der wordt prins. 13 jaar oud en none grote mens. Wat ze beleefd hebben samen dat jaar, alleen met clichés, met allemaal woord. Vastelovingsgeluk uit een Limburgse bron. En Limburgers wijten haar eigen kunst op. In ieder klein treunkje blinkt jouw lach van alles wat je goeds hebt gebracht. Ons liefde, ons vriendschap, die leeft ons niet los. Vaste loving, niks is voor eeuwig in ons. In ieder klein treunkje blinkt jouw lach van alles wat je goeds hebt gebracht. Ons liefde, ons vriendschap, die leeft ons niet los. Vaste loving, niks is voor eeuwig in ons. Voor altijd en eeuwig in eeuwig van ons. Voor altijd en eeuwig in eeuwig van ons. Goed horen toen die luppen, dat kost geen vrouw aan tuppen. Ik zocht dich met het boerenbal. Dicht ons bij de vriendinnen, wat moest ik toch beginnen? De knapste van veelal. En die lange blonde lokken, van dich weer ik beschokken. Wie hecht het sleutel, oh, oh, oh. Ik wil zo hier met ik chansen, met vaste loving dansen. Het slukt weer in het bol. Volgens mij, de vaste loving is weer heen. Laat je vieren, onszelf plezieren en vul dich vrij. Volgens mij, de vaste loving die is door. Samen gaan we onszelf vermaken, ja, ja. Blauw horen toen die ogen, zo schoon dat kost niet ogen. Dich maakt de kerels knettergek. Mech, ik wist dich te versieren, die teugels te bestieren. Aan leefje geen gebrek. En nu zijn wij al jaren samen, en dikwijls al beamen. Moest hechten deze goed geel grul. Kom, wij laten ons verleiden, en gaan ons weer verkleien. En
en zin denk dan een stuur. Volgens mij, de vastelovend is weer heen. Laat je sferen als zelf plezieren en vul dich vrij. Volgens mij, de vastelovend tijd is door. Samen gewoon weer onszelf vermaken, joh, joh. Samen de regen.
Hey Riewald, de Rockstekers hebben gevraagd in deze coronatijd, we moeten toch corona er weer even bij halen, om even terug te kijken op de oude tijd, de vroegere tijd, dat we de bontenavondje die. En daar kijken we dan nog eens heel even samen op terug, of niet dan? Ja, dat vind ik goed. Wie zie je eigenlijk bij de bonte avond gekomen? Want volgens mij is dat via de Wichtermiddag dat ze nog erin geloerd hebben, of niet? Ja, volgens mij wordt je een ander onderdeel van. Ja, juist. Ik deed inderdaad met Marcel Kamp. Ja. Die heeft mij aan de Wichtermiddag. En dat was het jaar dat Franske stopte. En toen zag ze, ja, we willen eens gaan kijken of dat we bij de Wichtermiddag misschien no talent kunnen vingen. En toen hebben we een sketch over een pizzabakker of zo wat. Ja, toen zijn we uitgekozen. En toen mochten we meedoen met die grote bontenavondjes. Dat wanneer wordt dat? 85, 86 dingen? Ja, ik denk een jeugd later. Dat maakt ook niet zoveel uit. Maar inderdaad, ik kan me dat nog herinneren dat je ziet er trouwens wel veel hooier als toen, maar dat geldt voor mij ook hier, daar ging het niet over. Dat je vanaf de Wichtermiddag binnenkwam. En volgens mij heb je toen in de bontenavond ook die pizza-sketch gedaan, of niet? Nee, die hebben we toen moesten we een soort van auditie doen op de 11 van de 11e. Oh ja. Toen moesten we eens dan bewijzen dat we dat ook voor, niet alleen voor Wichter, maar ook voor grote mensen kosten. En ja, dat wordt of goed genoeg of niet, dat weet ik eigenlijk niet. En toen mochten we meedoen. En het eerste jaar weet ik ook nog, toen mocht ik met Marcel, dat wordt volgens mij het Wadene Cirk. Dat was het eerste jaar dat ik meedeed. En toen mochten we dan zeg maar de gardine opzij doen, dus dat de artiesten opkomen. Ja, je moet eerst beginnen hè. Je moet eerst beginnen en dat wordt een serieus rol. Ja. Ja, en toen het jaar daarna moest je er gelijk goed aan. Hè? Toen word je binnen en toen hebben we denk ik gelijk wat rolletjes zo nog toegeschoven. Ja, nou, ik weet dat ik dat geen goed, maar volgens mij kreeg ik toen te huren van, dat is allemaal hartstikke leuk dat je van alles weet, maar misschien is het ook handig dat je zelf wat gaat schrijven. Juist, ja. Dan kun je ook meer spulen. En zo is dat langzaam gaan rollen. Ja. Met wat kleine rolletjes, een beetje proeven en snoeven. En dat was natuurlijk ook zo, want alle grote namen, ik ging vroeger naar de bontenavond kijken en eindelijk stond ik ertussen. Dat vond ik toch wel spannend, moet ik zeggen. Ja, en dan na verloop van jaren kwam inderdaad ook met het schrijven wat je deed, dat deden we met 2 groepen. En dan uiteindelijk moest je daar wat uitkomen. Maar het wordt natuurlijk ook altijd goed om zelf wat te maken, dat je eigen ideeën daar ook in verder kan verwerken. Hoe denk je eigenlijk aan als je zegt van, dat wordt wel schoon om te doen, dat wordt wel een goeie voor ons wat ik zelf betreft, Jan? Wat ik zelf, ik heb volgens mij eigenlijk niet, ik heb nooit echt, wat we hebben dat nummertje massaschetsen geschreven. Wel mijn bijdrage aangeleverd, maar nooit zeg maar lijn over Ton, Adriaans wordt er heel goed in. Ja. En ik wil meer eigenlijk ik schreef meer schetsen die ik of die ene man kon doen, of met z'n tweeën. Dat hebben we natuurlijk ook met Ton Adriaans verschillende keren gedaan, met Tony en Connie. Ja. En Iris, en met Iris hè? En later met Iris, met Fons Pijnenburg. Ja. Maar zo'n stuk wie de voetbal hooligan, de uit Kirchhooi, de Johan Hazelier. Ja. Dat waren de dingetjes hoe ik patent opraaien of wat het beste loog om te schrijven. Ja. Ik heb begrepen dat in het stoffige archief van de Rockstekers uiteindelijk gevonden is, die sketch. En daar gaan we naar kijken. Oh, dat is goed, dat ben ik benieuwd. Het vorig jaar wordt hij ook al in Wiert met de blauw schuit. En daar wordt het toen zo druk dat de meeste van u hem wil zullen kennen. Hij kreeg avond en avond iedere zaal plat. Samen met zijn vaste kapel, net niet ummer der neven, is hever uit Kierschro, door Johan Hazeleer als de voetbalholian.
Abend. Hallo. Mag ich mich vorstellen? Ich bin der Johann Haselier und ich bin ein echter Football-Hooligan. De Lü haben mich deck gefragt, Johann, wo Hanse Wandernatte geworden? Und dann sag ich immer, wer der Neve han jessemmer, mot van jasen mit jettemmer. Gestern war ich mit der Jelle Jabberdiener nach het Parkstadtstadion gegangen. Hau weg hier, da han ich wat gemacht. Ich komm da an der Kasse. Ich leg da 100 Jelle nie. Die Kassajefrau hat mich angeguckt. Ich sag, no Monse nicht, weil ich aber siebe. Tada! Und da wurde die ganz giftig. Die haben mich angeguckt und da haben die gesagt, Monse für die 100 Jelle ein Karte haben over den Spieler. Tada! Vorige Weg sind wir mit der Zug nach Ajax gegangen. Hau weg hier, da haben wir was ihr mag. Wir kommen da an der Station. Da sagt der Kondukteur, als ihr der Zug ganz lädt, hoef ik je kaartje niet te zien. Tada! En daar zijn we aufgestanden. Hou weg hier, da haben der Wiener Hotzelmann gesagt, wer der Zug verrannen mich, haben wir Jote aufgesehen. Tada! Da sind wir an das Stadion gekommen. Meine lieber Herr, da war ein ganz großes Gewitter. Da hat eine von Ajax, da dacht du gejobbert. Und das haben die so aufgeregt, dass der Wiener Hotzelmann wird 42 nicht getongen. Tada! Ja. Roda han da weer geen Jule gemaakt. En da han dat ganze Stadion geroepen. Johann! Dat bin ich an gesagt. Maar der Wiener Hotzelmann han geroepen nie. En van der Juber is je note auf. Tada! En dat had der Johan nummer van der Jaat gezoebeld. Tada! Op der Zug wie 5 neben der McDonald's gelopen.
had veel wat je maakt. Daar had een aan de curry van de woesje roefelt. En wie nog kokt er koppes of de juppen je leed had, daar had veel wat je maakt. Daar had er wie aan Hotselman en de knoepel in het zekerfondsje loebert. Tada! Jod leef lu. Het is tijd vermischt te gaan. En je moet het maar verstaan. Want de rest niet. Want de rest is Kirschrotswoord. En de Johan Hazelier geloord. Met de zwitsen van je jammer. Aan vastelavond. Met de Jozes Joebervesterlammer. Dan moeten ze... Je hoeft niks aan te knippen. Nee, je hoeft niks aan te knippen. Nee. Oké. Dan gaan we ook denk ik een stukje wieter in de jaren. Trouwens, ik herinner me nog wel in die repetities die we hadden, dat je ook altijd de prengel uithingtje daarin. En ik toch de nieuwe gemeente moest doen om dit soort schetsen voor de groep toch nog een keer te laten spuren. En daar had je altijd even wat moeite met, maar het is toch uiteindelijk goed gekomen. Hè? Ja, jij moet je dat het keer, joh. Ja. Ik snap je dat ook uiteraard wel, maar ik denk net of dat ik het niet begreep. Maar jij moet je natuurlijk timen en je moet kijken wie dat het allemaal past en of dat het ook allemaal goed wordt. En ik ga, geloof ik, als ik dat al 3 keer gedaan heb, zag ik, ja goed, nu moet ik er echt publiek bij hebben, want ik stond het een beetje terug te repeteren, volgens mij hoorde dat toen nog in de KMS. Ja, maar dat hoor je. In de beginjaren. En ja, maar goed, uiteindelijk kon dat goed. En eigenlijk zat ik altijd te wachten op uw dunkjes. Ja. Dat weet ik nog. Als dat het goed had gedaan, dan deed je altijd zo, de dunkjes. En bij moet je danken, want jij deed heel dik dunkjes, maar ook iets niet. Nee. Omdat je het niet goed vond, maar omdat je weer druk wordt met wat anders. En dan zag je, kloert je weer de ene en zag je weer, volgens mij vind je Leon Stuits tegen kloert aan echt niks. Wat een geintje. Ja, niet het dunkjes gaat je. Laten we gauw weer gaan, want want we moeten nog ook over het sketch hebben. Heb je daar nog herinnering aan de zinder zat natuurlijk, maar dat is natuurlijk ook wel een moet even zeggen, dat sprong er voor mij toch ook wel uit. Nou, er zijn er heel veel in de wat hoorde dit, het Bankske. Volgens mij is dat, ik weet niet wanneer dat woord, een 5, 6, 9, dat woonde in de poort van Limburg met een ijs. Dat zitten we allemaal op een bankje met Ton Adriaans en volgens mij Anton Moerne en Mies. Maar ook de manueel translateur hebben we toen ook in de poort gedaan, ja. Met die gebarentaal. Ja, wordt toen al aan de orde, dat weet je, hè? Dat we de translateur rijden, hè? Ja, goed, wij deden dat toen al en nu stonden bij iedere persconferentie stonden er al bij. Ja. Nee, dat was leuk. En wat ik altijd mij moest lachen, achteraf, is dat we hebben volgens mij goed een schets gedaan, ook in de Meun dan weer. Wie dat weer klaar wordt, met die schets over die school. Dat deed Marie-Louise Knijpkes deed er nog aan mij. En ik was een verrekkeling en ik ga op mijn rapport een toeïe. Oh ja. Ja. En daarna
huren zich overal een wiert. Ja. Als je eens er 2 woeien, dan zag ze nooit zo weg, maar 2 woeien. Ja. Maar goed, we gaan er even nog... Weer. Nog een sketch hoe dat je dan zoort uit het verleden. Ja, volgens mij, ik weet eigenlijk niet wat je nog gaat kunnen vingen. Ja, Johan Hazelier hebben we gehad. En de wasmachine, die wasmachine, de vroezing. Ja, dat wordt een geweldige sketch met dat wasmachine, maar ook met Tony en Connie en Fons Pijnenburg. Dus je moet misschien eens even kijken wat hij nog op kunt duikelen ergens in de archieven. Ik denk dat de gevangenis die van het wasmachine tenminste, daar zullen we nou ook even snel gaan kijken. Ja, dat wordt fantastisch, want dat is eigenlijk dat idee is ontstaan wie dat ik zelf verhoest ben. En veel het inderdaad van de zuil het wasmachine ongeveer moest halen. En toen zag ik van ja, iedereen heeft dat gewoon een keer metgemaakt. Want dat wasmachine is te lomp, te groot voor hem ergens via de trap naar boven te krijgen. Met alle consternatie van ding, dat die slang met water, er zit ja nog water in, die loopt zich over een gezicht en je zit met dat houtklem tussen de trapleuning en dat wasmachine. En dat ik vond dat inderdaad wel een hilarische schets. Ja. Dan gaan we nou even naar kijken. Dat is goed. Ja. Dat vind ik een goed idee. Heb ik ook lang niet meer gezien. Катя, милая Катюша, за тебя готов пойти хоть воду и огонь. Катя, сердце мной послушай, про любовь поет теперь певучая гармонь. Сам твой Rustig, jij gaat niet, maar geen melk van dat nummer, man. Ik vind het wel een lekker nummertje eigenlijk. Jongen, Katja. Hé, Frans. Ja, Wat moest er met deze douche gebeuren? ik heb geen idee, Jacques. Jij hebt geen idee? Nee. En dat vrouw is dat weet ook heel meer wat dat ze weet. Hé, die zee, wat staat hier op? Ja? Ja, wat staat op? Dit boven. Ja, hoe denk je dan dat die douche neer moet? Ja, dan brengen we ze naar boven, want Ja. jij weg erom. Dat moet ik maar Ja, zeggen. zeg het maar. Weg! Ja! Gooi eens halverwege die trap staan en pak die douche nou, want die douche moet naar boven. Hè. Kom op! Frans, handjes laten weg. Wapperen, hè? Kom. Wat een huis. Zo, laat je maar eens, man. Ja, daar zit je niks in, man. Ja, kom op. Hop, pak het. Goh, Wat denk je dan? sta je ja, man. Ja, niks in, man. Zie je Ja, verhaal, zeg, Terug loopt je alles. Hop. Wat hè? man. Zo, Jacques. Ja? Ik wil niet veel zeggen, hè. Maar hij staat onder. Kijk daar. Shit, Bart, die douche moet naar onder. Hij zit op ten onder. Hij staat naar boven, die douche gaat naar boven. Ja, maar hij zit er op dat ze naar onder moet. Hij zit op ten onder. Hij staat boven. Dan dood je ook dit zo eigen bier, zeg. Wat zie je met bier? Dat klopt Ja, niet. zeg hallo. Hoi. Wat zijn we hier nou in godsnaam aan het doen? Ja, die douche naar boven aan brengen, vrouwke. Dat is het toch. Mevrouw Verug, ja. En die douze hebben gisteren met een hoop gemertel naar onder gesjouwd. Ik gewoon verhoezen, ja. Die douze neem ik mee. Verdorie nog een toon. Oh. Nee, volgens mij is het niet van Evans. Zeg je het verhoezen, ja? En die douze neemt je mee. God, wat een douche van de warmeste. Al was het een lastig appelwarretje. Dat hoor ik. Nu staat je dit de kloeting, je hebt gehuurd met de vrouw zak op. Die douche moet naar onder, je brengt hem weer naar onder. Rinus, wat ging je nou, man? Dat is toch niet aan, man. Kom. Hier laten we die lamp Oh, kan ik nog wat ik Rinus! Wat ben je nou juist met zo'n lamp tussendoor liggen te merken? Kom op, trek met die lamp. Je moet terug neer met mij, joh. Jij hebt je gehuurd met die tangzak. Hop. Kom maar eens even helpen, dat wasmachine even, dan krijg je berg niet goed alleen nog niet. Ja. Oh, Jacques. Ja.
Dat wasmachine. Ja. Dat was wat met dat wasmachine. Oh, dat klopt. Funs, Ja, dat klopt wat is het. dat klommelpokkers voor is, dat moet. Nee, dat was voor alles. Dat moet voor alles. Maar kom maar, we gaan die kop. We gaan die piemel even helpen, dan stomen die mensen nog. Kom, ja, kotje op, man. Ja, even dadelijk gaan we. Wat doe je nou? Wat doe je nou? Zijn dat enkel hier? Ja. Doe ze zien, dat ding nog iets. Iets, wat komt op? Wat komt op? Ja, zeg maar, wat komt op? Opdrijven, we moeten drijven. Opdrijven, opdrijven. Ja, kom maar. Zeg maar, Kom. ga een blikje gaan. Ik kom het nog niet mooier, man. Ik ga. Kom eens. Kom niet mooier dan ik. Hij was er. Dit was die jattentassen. Oh, dat is alleen maar los. Niet er niks aan. Kom maar. Hey, weer. Pak, ik ga een grap. Jij, ik heb je machine niet vast, stomme kabel. Jij zit op de kabel, man. Jij zit op de kabel. Ik moet met de kabel aanzetten. Ja, de vol. Hij zit er in de voltassen. Hij zit er in de voltassen. Oh, dat machine hoor ik. Met mij. Wat je denkt, Bas. Even wachten. Ja, wat even wachten. Weg. Ja. Nou, dat is voor. Ik kan het niet nooien. Kom eens. Ik kan het niet nooien, man. Ja, kom maar. Kom maar. Ja. Kom. Ja, wat doe je? Niks aan. Ja, wij. Funs, wat heb je nog gezegd? Dat machine heb ik mij verkocht. Dat moet heen blijven. Breng mij weer terug. Pot. Doe nog in op de top en ik heb nog niks verkocht. Je zegt de lach van nog, hè, dat doet me denken aan dat schilderij wat er achter ging, of in ieder geval een muts van Harry. Want ik denk dat als de mensen nog al niet van de Bonte Avond kennen, dat ze nog in ieder geval van Harry kennen. Hè, dat hangen ze geen vaste avondveerder. Maar daar moet je ook even op terugkijken. Hè. Dat is potverdorie ook al een hele tijd geleden. Als ik me nog goed herinner, is dat geweest in de tijd van Toosje, dat wij met de Dorsvlegels Toosje als vastenavondcafé weer nieuw leven in blozen. En Toos Verstraeten Zaliger van Hotel Verstraeten, die hebben wij toch zoiets gekregen als Dorsvlegels dat wij door een vastenavond mochten maken. En dat moet je dus ook, want dat horen we als vuur nemen. Wij gaan dus echt een vastenavond maken in die café en in het zeilke daar. En wie maak je dat? Nou, dan had je geluk dat je juist met Harry en de gebroken zwiegeltjes het jaar daarvoor, ik denk weer start optreden het gaat. En, volgens mij wordt dat in 7 uur dat eerste jaar bij Toos? Ja, 7 uur voor bij Toosje. We zijn in 5 uur het eerste keer gespeeld. Ja. Want ik hoef toen bij vastenavondvereniging de Flodderboxen. En toen had je weer het viers van een lange oom. En dan mocht nemers kallen op receptie, waar je van 's middags eind tot 's nachts alleen maar muziek. Ja. En toen had ik het idee, ik dacht, ja goed, als we allerlei muziek, intermezzo's hebben hier en daar, wil ik zelf ook wat doen. En ik geloof dat ik 4 nummers geschreven had. En toen hoorde de strip van Hermene, die vond dat zo leuk, dat moet je bij ons in Hermene komen doen. En dat heb ik een paar maanden later, toen hadden we maar 5 nummers, dus toen hebben we er nog 15 dingen geschreven. Ja. En toen hadden we 20 nummers. En inderdaad, toen hebben we het jaar erop in 6 uur bij de receptie van de Boekjes gespeeld. Ja.
in de poort een uurtje. En toen komen de dorpsvliegers, omdat je dat niet vast nog moet zorgelijk doen bij Toosverstraten. Ja. En dat was chic. Ja, dat was chic, joh. Dat weet ik nog heel goed. Wij hadden toen zo'n hoop publiek. Doordat we wachters aan de deur moesten zetten van zoveel eruit en zoveel erin. En daar ging jij aan de gang. En dat wordt van tevoren al met opbouwen. Ik weet niet hoeveel beer dat je erin had. En, nou, het soundchecken, wij waren natuurlijk nog niet ervaren. Nee. Dus wij gingen voor het weg wij waren al 's middags s'avonds om 8 uur beginnen. En we waren 's middags om 1 uur al door. Voor de soundchecken, voor de zekerheid. Want ja, we wisten dat niet. Maar goed, dat deurtje en we hebben... Ik weet dat we op een gegeven moment in dat gangske aan de zijkant, daar stonden allemaal die waterbeer. Ja. En dan kosten we eens omkleden, want ja, er valt meer plaats voor er niet, maar wij waren volgens meer knoers aan. En dat was s'avonds om nog 4 en we moesten om 8 uur beginnen. En ik weet dat je bent tot binnengekomen. En je zoekt dus daar zitten. We stonden allemaal bij de pannenkoek op die gaat. Een beetje weer de boet uit om te kijken. En dat viel nog meer dan het begin. En toen had je dat pauze. Toen ben ik naar achter gegaan, want ik dacht van, dat geeft er toch geen meer aan de kant. Nou, toen wordt het nog erger. Dat staan ik voor van, wie laat beginnen ze weer? Ik zeg, ik weet niet of dat er nog in zit. Want... Aan het begin jaren dronken wij volgens mij bier als de mensen die binnen zullen. Ja, en bier als dat je nummers had. Ja, we hebben wel dekkelach. Maar goed, dat wordt de start van de traditie om vast nog in Zolder te spulen voor het eerste jaar. Ja. En ieder jaar daarna wordt het inderdaad in de poort van Limburg. Ja. In het begin hebben we toen nog de Miss Harry verkeersingen. Ja, met de dorpsvliegers toen de Miss Harry verkeersingen. Met ook nog wat body te geven, er extra erbij te geven. En dat wordt al altijd de feest dat mensen zich inderdaad als Harry verkleeden. Met een deskundige jury erbij, daar hebben we ook voor. Ja, ik vond dat ook geweldig. Daar zat toch ook de notaris bij? Ja, Pietje Veugen. Piet Veugen zat erbij. En dat wordt gelijk de vuurzitter. Het moest gelijk ook notarieel gecheckt worden altijd. Ja. Dat de winnaar wordt ook de bruidssuite aangeboden bij wat nou Hotel Munten is, of Stellerie Munten is. En die kregen dan een gratis en gesponsord overnachting. En het oefenen van de optocht op zondag. En ja, dat worden we ook bij, joh. Ja. Geweldig, wie vroeger eigenlijk de rocksteker in, dat was eigenlijk het idee volgens mij. Ja. En toen deed dat dan nou... en dan hebben we dan klaar gekregen met de rockstekers dat Miss Harry de optocht mocht openen, ja. Maar ik denk dat dat een groot moment is, Rewald, om even terug te kijken naar wat muziek van Harry en de Gebroken Zwiegeltjes. Dat is goed. Ja, dat is altijd goed, hè. Allee.
Hey klein, hoe ging ik nog een wichtig feestje? Ik word passieren en droog een korte box. Mijn cadeau, dat was een foto met een eentje. Het kost je weinig, want ik kreeg toen nog geen roks. Maar één ding op zo'n feest is wat ik had. En die moeder zoals een aanleg met me laat. Ik had verschrikkelijk van dorst. Maar ik kreeg geen oranje. Bleef boeten handen met een kost. Maar ik kreeg geen oranje. Zeg, dat snoes buurtjes voor me klaar. Gelussen leven, appelen, mos met hoor. Maar oranje drink ik niet. S'nachts weer spelen, dan ben ik ziek en kan ik echt niet liggen. En al het huisje moet ik nog ontmeten, wat ik tegen oventje baaf. Kuslig, ja, s'nachts weer spelen, dan ben ik ziek en kan ik echt niet liggen. En al het huisje moet ik nog ontmeten, wat ik tegen oventje catch. Ieder weekend weer op stap, maar iets weer langs de vlakke toppen. Dan is die zomers niks gedaan. En dan brengt nog het stamcafé. Pilsje is een goed idee, want zoet je nog een druge blijven staan. De gast alleen zet me heel op de lier. Totdat ik het begin te vullen en dan hoor ik ze niet meer. S'nachts weer spelen, dan ben ik ziek, dan kan ik echt niet liggen. En op het huisje moet ik nog ontmeten, wat ik tegen oventje baaf. Kuslig, ja, s'nachts weer spelen, dan ben ik ziek, dan kan ik echt niet liggen. En op het huisje moet ik nog ontmeten, wat ik tegen oventje catch. Wat heb ik toch schoon longen? Zijn ze dik nog nooit gesprongen? God, we komen allemaal zo bloeien. En het liefje of ze als mij groeien. Zelfs net als op mijn ogen. Het ding ik wil vragen. Is je droog, maar is er echt? Maar ja, wat soms het toch schoon recht? Longen, als die dan nooit in stongen. Hij heeft het niet gezongen, maar gelukkig zijn ze echt. Wat heb ik toch schoon longen? Zijn ze dik nog nooit gesprongen? Kost we komen allemaal zo bloeien. En het liefje of ze als mij groeien. Zelfs net als op mijn ogen. Het ding ik wil vragen. Is je een droom of is het echt? Maar ja, wat stond ze toch schoon recht? Longen, dat is die dan nooit in stonden. Hij heeft het niet gezongen, maar gelukkig zijn ze echt. Ik hoor ervan uit dat we volgend jaar wel weer gewoon Wassenaar kunnen vieren. Ik ga dat toch vanuit, ja. Ja? Ja, en kan je dan die weer deze kant op, of niet? Ja. Ja, oké. Ja. Ja, nee, goed. Dan zien we ons dan. Uitje daar. Goed, we gaan weer op pad om een jubilaris in het zonnetje te zetten. En deze keer is het de fly van de week, niet voor Jan Snoek of Stroek. Dat maakt niks uit, maar we gaan eens aanbellen op nummer 53. Dus kijken of er naartoe is. We blijven weer even op 1,5 meter. Hè. Zal je zien dat er naartoe is. Hoi Gurit. Goedemorgen meneer. John? Ja, dat klopt. Zie je dat? Ja, daar ben ik. Je zult wel denken, Wim zit hier aan de deur. Ja, dat denk ik, ja. We hebben niets voor je. We komen godnoos breken. Ja? Ja. Oh, dat is heel fijn. Heb je enig idee waarom dat je denkt dat we hier zijn? Niet direct. Het heeft met een vastenavondje maken. Oh,
misschien hebben we zoveel jaar bestaan. Ja? Ja, 3 keer 11 jaar. En wie heet de vereniging? Voor de lol. Voor de lol. En is het dat ook? Heel zeker. Is het altijd lol of... Het is wel, we dragen het wel uit. Dat het voor de lol en de flauwekeuligheid. En hoe besteedt de vereniging nog meer uit? Meer als ug? We zijn begonnen met 4 jongens en 1 meisje. En ondertussen zijn we nog, blijven er nog 3 jongens over die nog doen. En dan nog een heel hoop kleine voor de lollies. Want ondertussen lopen we ook een hoop wichter met. Kijk, dus het wordt overgedragen, hè? Ja, dat klopt. Dus de vereniging voor de lol die besteedt over 2 keer 11 jaar bestond ze nog steeds. Nou, dat hopen we. Dat zolang de gezondheid als het gegund is, doen we met. Ja, dat zit voorop. Nou, we willen namens de Rockstekers deze taart aanbieden. We hopen ook dat het lekker zal smaken en dat je met de vereniging samen op kunt maken. Dat zullen we zeker regelen. En wie er nog heel even iets, hè? Heb je zelf nog hoogtepunten vanuit de optocht, hoe dat je net gelopen of andere dingen? Ja, in de beginjaren hebben we grote wagens gebouwd. En toen waren ze dag en nacht werken. En nu zijn we steeds kleiner aan het bouwen. En nu doen we alleen maar nog een keer om de zoveel tijd 's middags bouwen. Dus we hebben daar luxe. We zijn echt van, en vroeger waren we overal erbij. Want als er iets te doen was in de vastgenomen wieltje, dat was voor de lol erbij. Ja, en nu is dat allemaal wel een stuk minder geworden, ja. En ook dikke prijzen gewonnen? We hebben ook prijzen gewonnen, zowel ene keer met een grote wagen, een hele dikke prijs, maar ook als groep hebben we verschillende prijzen gewonnen. Maar daar gaat het niet om. Wij hebben altijd het motto van prijs of geen prijs, we zijn het niet en dat hebben we van begin af uitgedragen en dat doen we nog steeds. Kijk, dat is vast een oventje, hè? Ja. En dat is kal. En dit jaar, ja, gaat het helaas niet door. Nee, helaas niet. Dus wij al vorig jaar ook helaas niet doorgebouwd. Daarvoor hebben we een heel leuk creatie gebouwd. En daardoor, daar hebben we nu even een klein probleempje voor. Daar hebben we gebouwd, maar we moeten zin eigenlijk naar een locatie zoeken hoe we dat ergens neer kunnen zetten. Dus als iemand een plaatsje heeft voor onze kleine creatie, dat gaat over 2 bij 3 meter, dan zouden wij helemaal geholpen zijn. Dus eigenlijk een oproep aan de Wierter mensen om de vereniging voor de lol te helpen voor een opslagplaats. Ja, dat klopt. Dan gaan we dat regelen. Als er iemand is die dat hiert, dan kun je naar het e-mailadres van de Rockstekers via de website een bericht achterlaten. En dan is Vereniging voor de Lol waarschijnlijk ook geholpen in de toekomst. Ja, dat klopt. Okay. Nou John, hier is de taart. Ja, dank u wel. Laat je me smaken en vol succes. Ja, dank u wel. Jij ook, bedankt. Hè? Ja, graag gedaan. Goed, hoi. Ja,